Goedemiddag en welkom bij Joert. Ziekenhuis de Sionsberg in Dokkum sluit meerdere afdelings. Onder andere de spoedeisende hulp en de afdeling oncologische chirurgie in Ticht. De afdeling cardiologie wie Osletten en giet ik net weer riepen. Bevallen in de Sionsberg is nog wel mogelijk, maar complexe gevallen moeten naar een oorziekenhuis. De Sionsberg neemt al deze maatregels in hoe maar de inspectie van de Volkszoens. Die stelt het ziekenhuis jeder onder verscherpen tafersjoch om de cardiologieafdeling de zaken net op orde hier. Het is een besluit wat wij moeten nemen in termen van de toekomst van het ziekenhuis zelf. In afgeslankte vorm verder. Niet ieder ziekenhuis kan voor de toekomst alles nog bieden. Om het voortvallen van de spoedeisende hulp op te vangen, komt er in de regio een extra ambulancepost. De binnenvalske schilderijen van Jopie Huisman ontdutsen. De werken zonen op veilingen te keer worden. Zo'n Jacob Huisman had onjef te dienen. Jacob Huisman wist net wat te zeggen, doet er een advertentie in kwam van de verkoop van schilderijen van zijn huid. Vooral om een van de werken die het onbeen waard bij hemzelf zonder morgen hing het. Ek van orenkunstwerken is er 100% zeker dat het om vervalsingen gaat. Ik vind het wel een knullige boel eigenlijk wel. Het is gewoon op geldbejag. Ze melden alleen maar geld uit en het verkopen mooi. En het is alleen een worst weten of die echt of niet echt is. Het veilinghuis zei dat het mogelijk valske schilderij vereerst net veild worden zal. Toch wordt er net twijfelen onder de originaliteit omdat het werk van een familielid van Huisman afkomstig is. Bennenmishandeling zal hudder ompakt worden. De FA binnen 2 nieuwe multidisciplinaire centra van bennenmishandeling opzetten. Een van die 2 is Joert Ierpenen in het MCL in Ljouwert. Dit jaar binnen er in Friesland al 100 gevallen van bennenmishandeling melden. Landelijk worden er alle jaren 119.000 bijen mishandelen. De aanpak wie ontnota bot versnipperen en dat met oors. En dat betekent dat de onderzoeken die het AMK doet bijvoorbeeld, dat daar de politie ook nauw bij betrokken is, dat daar een diagnostiek nauw bij betrokken is. En de hulpverlening sluit daar heel erg nauw op aan. Dus het gaat niet meer in stukjes, maar het gaat rondom een kind en gezin. Bennenmishandeling wordt door dokters en zorginstellingen nog net vaak genoeg melden bij justitie. Nood er meer geerwerken worden zelf veroordeeld. Ouders die ten bijen mishandelen worden vlugger aangepakt en probleemgezinnen krijgen jeder help daarwiest. In Friesland binnen naar de shitpartij in Alphen aan de Rijn tolen wapenvergunningen inlutsen. De politie had bij 1066 mensen thuiswest om de wapens te controleren. Dat ook blikken uit onderzoek van de NOS bij 24 politiekorpsen. Na de shitpartij in een winkelcentrum in Alphen waren alle 70.000 wapenvergunningen in Nederland op nijtje in het lucht houden. De Friese politie hoopt tot een eind van dit jaar dat 94% van alle wapenvergunningen controleerd binnen. Het Riek wordt de nieuwe eigenaar van het Prinses Margrietkanaal in Friesland. De provincie krijgt er 94 miljoen euro van waarom. Dat geld zal gebruikt worden voor het beheer en onderhoud van orenvaarwegen, als het Van Haringsmakanaal. Maar door de inkomst komt er een eind jaren van praten over de vaarwegen in Friesland. Bewoners van de Ljouwerter Antillenflat hebben de kooi van haar huis wegkregen. De vernijing van de galerij en de balkons is heel klaar. In april vol een pad van de galerij naar onderen troch betonrot en rusk in Tiezer. De bewoners, 51 mijn hier wenten en 49 mijn keer wenten, konden net waarom, want dat weer te gevaarlijk. Na een flinke opknapbeurt is het nou veilig om waarom te gaan. Het is nu de komende 4 dagen krijgen de mensen de sleutel, zodat ze eerst in hun woning kunnen kijken of ze nog iets willen opknappen of dat wij daar nog iets in moeten doen. En vervolgens gaan we dan begin december starten met de verhuizing. En dat is een operatie waarbij we ongeveer 5 huishoudens per dag verhuizen. 12 huishoudens komen net waarom je dan tillen flat. Het gaat vooral om senioren die het een beter wemplak voelen hebben. Een opmerkelijke stellerij in Grauw dit weekend. Er waren meer dan 50 putdeksels voor het hellen. De gemeente Baasterhim, eigenaar van de Kolken, had onjef te dienen bij de politie. De meer dan 50 deksels van Getten IJzer waren in de nacht van sneeuwen op snow en stel. Alle gedachten giet de dierders om het ijzer. Het had nevens Aquario dat het onderhoud van de gemeente docht een flinke klus west. Want een deksel is al gauw 10 kilo zwier. 50 putdeksels, dan moet je toch maar een aanhanger of een vrachtwagen, een liet vrachtwagen komen om ze mee te nemen. Want het is toch een heel gewicht. En daarom denk ik dat die mensen ook hartst wel jammer te wezen. De politie roept hondelus in oud ijzer op de eigen iepen te houden. En dan ben we daar aan de waarsverwachting.
Joene vannacht binnen de flinke opklarings. Het is een graad als strijden ont fjouwer. En morgen skient eerst nog de zinnen, maar later komt er meer bewolking. De wind is matig ontkrachtig uit het zuiden waai en het is morgen maximaal 10 graden. En dit weet Nijs in het kwad. Meer Nijs iedereen is van 6 uur. En ont die tijd kun je naar Heer en de sport in Boppenslag. Nog een mooie dag verder.